Welkom bij Met Hart en Ziel voor Suriname. Mogelijk gemaakt door Matapi TV te Rotterdam. Met dank aan onze directeur Ronaldo Veldwachter. Mijn naam is Gayatri Sudama, uw presentatrice van Met Hart en Ziel voor Suriname. Een dialoog-discussieprogramma met een open houding en respectvolle bejegening binnen de kaders van fatsoen en wet en regelgeving. Alle gasten conformeren zich aan de omgangsvormen van Matapi TV, net als onze medewerkers. 1. Respect voor een ieder. 2. Respectabele bejegening van en tussen onze gasten binnen de kaders van fatsoen. Vrijheid van meningsuiting, vrijelijk zeggen, beweren wat men wil zeggen binnen de grenzen van recht en wet. Vandaag zijn mijn gasten, excellentie minister is nog niet binnen, maar dan zal ik naar de volgende gaan. De heer en voormalig VN-ambassadeur, de heer Henry McDonald. En die is ook al binnen. En Owen Venlo, de heer Owen Venlo uit het Amsterdamse als mijn online tafelheer. We verwachten dat de minister ieder moment binnen kan komen. Minister Albert Ramdien van Bibis. Ja? En aan het eind van het programma, zoals u van ons gewend bent, komt Michael Sudama even zijn bestuurskundige visie op het geheel geven. Nou ga ik aan Henry vragen of hij zich even kan voorstellen en of hij kan aangeven hoe hij zijn hart en ziel voor Suriname tot uiting brengt in het dagelijks doen en denken. Mijn naam is Henry McDonald. Ik ben voormalig ambassadeur van Suriname bij de VN. Ik was van 2007 tot 2017. Begin 2018 zelf vertrok ik uit New York. Dus ik was 10 jaar de ambassadeur van Suriname bij de Verenigde Naties. Maar daarvoor was ik ook 10 jaar diplomaat op onze ambassade in Washington DC. Als diplomaat, daar ben ik echt begonnen mee. En ik heb een hele goede tijd gehad. Zowel in Washington als in New York. En toen ik ambassadeur werd in New York, was het echt wel ik vond het een hele eer om Suriname te dienen. Om alles te doen. Je moet zich voorstellen, als ambassadeur bij de VN moet je het land vertegenwoordigen bij de Verenigde Naties. Maar als ik... Maar hoe verhoudt dat zich met Henry McDonald als persoon? Heel eerlijk, ik had het bijna vereenzelvigd. Weet je, ik was Henry McDonald de persoon, maar ik voelde me echt de ambassadeur, ook de vertegenwoordiger van Suriname. Eigenlijk, thuis werd er zelf gezegd dat ik Suriname op de eerste plaats stelde en dan mijn gezin. En dat was natuurlijk niet zo. Maar ik was de hele dag bezig met het werk. Dus, ja. Maar dat doe ik echt gewoon omdat ik zoveel van Suriname houd. En ook omdat ik de gelegenheid had gehad om het land waarvan ik zoveel hou te vertegenwoordigen. En ik heb het bijna voor zelf. Dus het past bij jouw persoon. Surinamese werk. Ja, ja, het past bij jouw persoon, vind je. Ja, mooi. Nou, dan ga ik even naar Owen Venlo. Ja. Ja, Owen? Ja. Ook voor jou. Ja. Hè? Iets over jezelf vertellen, kort. Ja. Ja. Nou, ja. En hoe je, zeg maar, je hart en ziel tot uiting brengt voor Suriname in je dagelijks doen en denken. Ja, nou eigenlijk na mijn studie, ik heb rechten gestudeerd in Leiden. Staats- en bestuursrecht, gespecialiseerd in Amsterdam wetgeving. Ik ben wetgevingsjurist. En al heel snel in de Partij van de Arbeid in Nederland gegaan. En vanaf dag 1 met Den Uyl eigenlijk een soort tussenpersoon tussen de Nederlandse politiek, vooral PvdA, en Surinaamse politiek. En eigenlijk mijn hele ziel en zaligheid zit in iets wat Surinaamse politieke leiders niet begrijpen, namelijk diaspora-beleid. Oké.
Gayatri, kijkers, luisteraars, ik begrijp niet hoe het kan dat in 1975, bij de onafhankelijkheid, artikel 5, lid 2 van de toescheidingsovereenkomst, een diaspora-artikel, dat vraagt diaspora-beleid, en geen van de Surinaamse regeringen ontwikkelt diaspora-beleid. Ja. En Daar ik zeg is altijd... Owen, Ja. daar komen we Ja. straks op. Is dat Oké. goed? Ja? Oké. Oké. Nou. Mijn standpunt, ik ben een pragmaticus, hè. Ja. Ik hou niet van verhalen. Ik moet resultaten hebben. En daarvoor zet ik me altijd mijn hele ambtelijke politieke leven in. De diaspora kent geen oppositie en geen coalitie. We helpen altijd. Ja. Ja. Oké. Was dat het? Dus ja, dat is het zo'n beetje. Ja. Altijd Suriname Dankjewel. eerst. Dankjewel. Oké. Ik check even of de minister al binnen is. Of dat we hem ieder moment kunnen verwachten. John? Ja. Ja? Oké. We hebben een dialoogdiscussie. Jullie zijn met z'n tweeën. Ja. Dus jullie mogen elkaar ook adresseren. Ja. En dan is de eerste vraag aan Henry. Hoe heeft in jouw optiek, ja, de persoon Henry McDonald, de staatkundige onafhankelijkheid van Suriname, de decolonisatiepolitiek en de decolonisatiepolitiek, ja, hoe hebben die het buitenlands beleid van Suriname beïnvloed? Als je het mij vraagt, is die onafhankelijkheid op een moment gekomen waarbij Suriname niet ready voor was. Er waren sowieso heel veel perikelen in Suriname. Maar in Nederland heb ik niet zo lang geleden uit mevrouw als een historicus heb ik begrepen dat het eigenlijk een verkiezing van de regering Den Uyl om de koloniën onafhankelijk te verklaren. En Suriname zou de eerste kolonie zijn. En dat heb ik vernomen. En wat ik altijd heb aangegeven van luister, een land kan niet onafhankelijk worden als het land, als het volk niet ready daarvoor. En vandaar dat ik naar mevrouw McLeod had geluisterd. Naar McLeod. En zij aangaf dat eigenlijk Nederland Suriname uit het koninkrijk wilde duwen, of niet Suriname alleen al, maar de onafhankelijke de kolonie. Toen kon ik wel meegaan met de toenmalige premier Aron, met van luisteren, nou, niemand stopt me eruit. Ik ga zelf uit. Ik ga als natie, heb ik het zelf uit. Toen pas begreep ik waarom Suriname op dat moment onafhankelijk moet worden. En het proces is toen doorgedrukt. Maar ja, ik denk niet dat Suriname ready was. Alles was niet ready. Weet je, we hebben het ook gezien met het feit dat... Ja, wil je daarmee zeggen, Henry, dat dan ook er geen behoorlijk buitenlandbeleid was? Of mogelijk was? Nee, kijk, eigenlijk, ja, om heel eerlijk te zijn, niet. Omdat we het tot de dag van vandaag merken. Laat me een voorbeeld geven. Wij hebben geen professioneel buitenlands beleid. Bij ons is het zwaar politiek. Trouwens, haast alles is politiek bij ons hoor. Maar het is niet alleen zo. Het is in de meeste Caribische landen, de meeste kleine eilandjes, is het ook zo dat men niet kan spreken van een professionele diplomatieke dienst, om het zo te zeggen. Bij ons en waar ligt dat aan? Ja, waar het aan ligt. Ja, gewoon de politiek in Suriname is niet gegroeid, is niet sterker geworden. Als je kijkt bijvoorbeeld naar de landen in Europa, daar haast alle landen in Europa hebben een professionele diplomatieke dienst.
niet alleen maar Europa hoor, ook in Azië. Ook in de regio bij ons, want als je kijkt naar Jamaica, Trinidad en zelfs Guyana, dan zie je dat ze daarvan zijn afgestapt. Het is nou een professionele dienst geworden. Bij ons niet. Kijk maar naar, ik kan deze week nog, is er een ambassadeur benoemd in Suriname voor Marokko. En ik ben niet iemand met heel veel ervaring in het Surinaamse diplomatie. Ik ben er tenminste 20 jaar in. En die naam hoorde ik eigenlijk eerst. In de landen die de diplomatieke dienst als iets professioneels zien en het zo ook behandelen, komt dat gewoon niet eens voor. De persoon is een professionele diplomaat, is een carrière diplomaat, is iemand die dat gewoon doet. Al jaren. Oh, zeg je eigenlijk dat er geen professionele diplomaten voldoende zijn? Ik zal niet zeggen als want er zijn diplomatieke opleidingen geweest. Ja, maar ik hoor je zeggen, iemand die van Marokko bijvoorbeeld is professioneel. Ja? Dus we hebben te weinig van die mensen. Kijk, er zijn diplomatieke opleidingen geweest in Suriname. En volgens mij draait er nu nog steeds in. Dus de mensen worden getraind als diplomaat. Ja. Maar zodra diplomaten moeten worden uitgestuurd, moeten worden uitgezonden, dan komt de politiek erin. En dan worden mensen naar diplomaat. Kijk, bijvoorbeeld nu. Hoeveel ambassadeurs we hebben? Hoeveel hebben een diplomatieke opleiding achter de rug? Zero. Laat me niet zeggen zero, maar ik denk zeker de helft. Dus op een gegeven ogenblik worden de mensen getraind. Kijk, een heel mooi voorbeeld. Huidige ambassadeur in Washington DC, meneer Kalkwijk. Ja. Ik denk dat meneer Kalkwijk bij een van de eerste diplomatieke opleidingen heeft geparticipeerd. En die man is nu pas ambassadeur geworden, na misschien 20 jaar denk ik. Weet je, dus zo, en dat is iets waarvan we moeten afstappen. Ik had gehoopt, en ik hoop dat de minister straks ook nog binnenkomt, want die vraag zou ik ook stellen, want ik had gehoopt dat met deze minister, minister Ramdin, hij was trouwens mijn eerste diplomatieke chef. Want de eerste post was in Washington DC en ambassadeur was Ramdin. Toen de ambassadeur was toen de permanent. Henry, ik krijg van jou niet helder wanneer er sprake is van een goed diplomaat. Is dat alleen afhankelijk van een opleiding? Absoluut niet. Absoluut niet. Een goed diplomaat heeft sowieso een academische opleiding. Jurist kan het zijn. Ik heb zelf medici meegemaakt als diplomaat. Moet ten tweede ook nog een diplomatieke opleiding krijgen. En het belangrijkste is, de persoon moet in de diplomatie worden getraind. Ik ga zelf als voorbeeld nemen. Ik was diplomaat. Ik was in Washington DC. En toen werd ik geupgrade naar ambassadeurschap. Dus een diplomaat is iemand die eigenlijk het diplomatieke leven professioneel moet zien. Je moet het professioneel aanpakken. Maar aan de andere kant moet de politiek dat ook doen. En de politiek dat juist niet. Weet je? Ik heb een keertje zelf gehoord van een president, dat aan hem gevraagd werd van Ottawa praat hij den post door een andere politieke leider. Kan niet. Posten en praten. Het is professionals die je moet aantrekken om de diplomatieke dienst in te vullen. Ja, en dat gebeurt nog niet? Onvoldoende. Het gebeurt helemaal niet. Het gebeurt helemaal niet. Dus daar kan nog een verbeteringsslag plaatsvinden. Zeker. Kijk, in onze hele diplomatieke wereld, Suriname is nu bijna 50 jaar onafhankelijk. Dit jaar zijn we 49 jaar onafhankelijk. En ik denk dat ik misschien een van de weinige voorbeelden kan gebruiken die 4 presidenten heeft gewerkt.
Ik heb gewerkt onder. Ik ben in het buitenland naar het buitenland geweest als diplomaat onder president Weiden Bos. President Venetiaan kwam daarna. Ik bleef diplomaat in Washington DC. President Venetiaan kwam terug. Ik werd toen ambassadeur. En toen kwam president Bouterse. En ook onder president Bouterse heb ik 5 jaar gewerkt als diplomaat in New York. Dus we kunnen stellen dat jij doorgewinterd bent. Ja. Professional is. Oké, dus aan jou hebben we wel een goed voorbeeld. De persoon die, ja, omdat ik ook de gelegenheid heb gehad. Juist. Voor 2 presidenten. En ik weet niet van. Dat is maar 1 voorbeeld. Ik ken geen andere voorbeelden van ambassadeurs die gewerkt hebben onder 2 administrations. Van de 2 presidenten. I don't know. Ja. Als ambassadeur. Is duidelijk, Henry. Je zegt de grondslag voor een goed buitenlandbeleid is dat je ook goede diplomaten hebt. Ja. Professionals, ja. En dat is niet alleen een opleiding, maar ook een goede training in de praktijk. En de ervaring. En het moet niet zo zijn dat als er een andere politieke wind waait, dat alle diplomaten werden weggestuurd en er worden nieuwe mensen aangewezen. Sommigen niet eens een diplomatieke opleiding. Dat is nog interessanter. Ja. Is helder, Henry. Ik ga naar Owen. Ja, Owen, je hebt het gehoord wat Henry stelt. En ik hoor je steeds zeggen, ja. Je bent het met hem eens, hè? Ja. Maar, nou, dan hoef ik jou die vraag ook niet te stellen. Henry slaat de spijker op zijn kop. Ja, hè? Het grootste probleem van Suriname aller tijden is niet professioneel presteren en niet professioneel produceren. En je diaspora, die je daarbij kan helpen, professioneel presteren en produceren, laat je buitenspel. Oké. En we worden net genoemd Marokko. Marokko krijgt een ambassadeur in Suriname. Dan kan ik je vertellen, weet je hoe de Marokkanen in Marokko de Marokkanen in het buitenland noemen? De Marokkanen in het buitenland worden door de Marokkanen in Marokko wereld-Marokkanen genoemd. Marokko draagt zijn diaspora op handen. Suriname verafschuwt zijn diaspora. En wat jij aan ons geeft als diaspora, krijg je van ons terug. Als je liefde geeft aan ons, krijg je liefde terug. Als je afgunst, krabbenmentaliteit aan ons geeft, dan krijg je dat terug. Dus kortom, Henry slaat de spijker op zijn kop. Professionalisme, presteren en produceren. Anders gaat Suriname het niet redden. Maar Owen, ik denk dat een van de oorzaken is door die kleinschaligheid. Als je kijkt, want ik vergelijk Suriname vaak met de overige Caribische landen. En daar is het nog. En ik heb ook aangegeven dat het eigenlijk de grotere landen, die zijn nu bezig te gaan naar een professionele diplomatiek korps. Jamaica, Trinidad en Tobago en zelf Guyana. Kijk, bijvoorbeeld de Guyanese ambassadeur in Suriname was 10 jaar in Suriname onder diverse administrations en is vorig jaar gegaan naar Canada. Hij is de ambassadeur nu van Guyana in Canada. Ga maar na, 15 jaar, maar die man heeft gewerkt onder diverse administrations. In Suriname komt dat niet voor. Als president Bouterse, de president is in Suriname en Henry McDonald is door
een andere president in New York aangesteld, dan wordt hier in Suriname gezegd van ja, maar Amhan of Unu Samai doet dat. Ja. En hetzelfde gebeurde ook bij de NPS, want de NPS dacht van, maar hoe kan dat dan? Hoe kan Hendry nog? Weet je, dat is een andere administration. Terwijl, wat ik weet, is dat ik met de minister toen had gesproken, minister Lakin, ja. Een hele professionele man. En die zei tegen mij persoonlijk, hij is er nou niet meer, die zei tegen mij persoonlijk van, Henry, je hebt je werk goed gedaan, je doet je werk goed en de president heeft geen problemen met jou. Dus als jij ambassadeur wil blijven, en voor mij was dat een kans. Van, aha, professioneel. Af van dat hele en het hele politieke ding, wat onze diplomatie denkt. Nou, dat is wat jullie zijn het wel eens over deze vraag. Hè? Als het om het buitenlijn gaat, heb je professionals nodig. Ja? Voor elk beleid heb je professionals nodig. Ja, maar we hebben het vandaag over het buitenlandbeleid van Suriname. Ja. En Owen, ik ga even aan jou vragen. Ja. Waar staat volgens jou Suriname met het buitenlandbeleid op dit moment? Want jij hebt het steeds over diaspora-beleid. Ik neem aan dat het ook onderdeel ervan uitmaakt. Ja. Maar klopt. Waar staan we nu daarmee? Nou kijk, weet je wat ik net opmerkte? Hè? Wat je geeft, krijg je terug. Ja. In deze tijd waar we nu in leven, het internettijdperk, sociale media, weet iedereen alles van je. Over de hele wereld. Ja. Dus als jij geen beleid hebt, investeringsbeleid en beleid wat betreft het buitenland. Als je geen beleid hebt, gaat het buitenland jou niet serieus nemen. Dan begint je probleem. En wat Henry net opmerkt, en dan komt de politiek erbij, dan wordt het helemaal een familie- en vriendenclub. Terwijl er gepresteerd en geproduceerd moet worden. Het wordt er niet. En dan staan we gek te kijken als het land internationale slechte cijfers scoort. Maar dat doen we zelf. Dus kijk, natuurlijk, we moeten niet roomser doen dan de paus. In Nederland speelt op dit moment hetzelfde probleem. De politiek verschikt alles. Alleen met dit verschil, Henry en Gayatri, Nederland is een superrijk land, triple-E-waardering, en Suriname is straatarm. Dus Suriname gaat in die problemen blijven, terwijl Nederland bezig is nou die eruit te komen. Ja. Als wij niet professionalisme, serieus, ik noem altijd 2 keer 3 dingen. Moraal, fatsoen, respect voor wet en recht. En de tweede keer 3 dingen, opleiding, ervaring, integriteit. Ja. Als we dat niet doen, gaat Suriname het niet redden. En natuurlijk diaspora-beleid. En wat ik tenslotte opmerking, even tenslotte, wat me zo dwars zit. Ik heb het in de Nederlandse politiek heel vaak genoemd. Je komt overeen in de toescheidingsovereenkomst 1975, artikel 5, lid 2, diaspora-artikel. Je komt het overeen, diaspora-beleid, je legt het vast, artikel 5, lid 2, toescheidingsovereenkomst, en je doet het niet. Hoe kan dat? Ja. En tenslotte de opmerking van Henry net, president Felician, Memati, ook maar, Aaron was ook Memati, Felician Memati wilde artikel 5 lid 2 van de toescheidingsovereenkomst, dat diaspora-artikel, wilde hij schrappen. Wij hebben dat geblokkeerd in de diaspora. Ik ben naar het CDA geroepen en Kathleen Verrier met Hugo Fernandez Mendes samen. Als Suriname
het diaspora-artikel in de toeschrijvingsovereenkomst wil schrappen, dan kom je eerst praten met ons van de diaspora. En dan speel je dat niet via Hollanders, Tweede Kamerleden. Dus we hebben het geblokkeerd. Maar ik begrijp het niet, want je hebt zo'n grote groep deskundige Surinamers in het buitenland. En je gebruikt ze niet om het land op te bouwen. Dan ben je toch kortzichtig? Ja, maar kan het zo zijn dat... Dong. Owen, Ja. kan het gewoon zo zijn dat zeg maar, we veel te bedweterig overkomen voor onze Surinamers, broeders en zusters in Suriname? Want wij denken het altijd beter te weten en we vertellen een heleboel. Ja, en we zwaaien met allerlei diploma's en ervaringen en weet ik veel. Waardoor die mensen, wat ik heel goed begrijp, zich dom gaan voelen misschien ten opzichte van ons. We zijn ook niet echt tactvol naar hen toe. We maken ze gewoon voor dom uit en dat ze geen opleiding hebben en het kennisniveau is waardeloos. Ja, en je hebt het over liefde geven en liefde ontvangen en krijgen. Hoe zit dat met ons? Nee hoor, absoluut niet. Dit verhaal ken ik, maar ik wijs het resoluut af. Vertel eens waarom. De politieke leiders in Suriname, niemand heeft gezegd dat je politieke leider moet worden. Jij wil politieke leider worden, dan hou ik jou eraan dat land en het volk te leiden en te begeleiden. Ja, maar het is toch eerst aan het volk in Suriname om hun leiders te kiezen, niet aan ons? Zij moeten het volk leiden. Suriname kan een topland worden met een topvolk. Als ze de goede leiders hebben die hun leren dat je moet gewoon produceren en presteren op school. Hè? Produceren als je ouder bent, professioneel. Ja, dus wat je zegt... als je eigen mensen hebben. Wat je zegt is dat het volk verkeerde leiders kiest. Ja, klopt. Dat zeg jij. Je moet leiden betekent toch, je moet leiding geven. Ja, maar het volk is daar verantwoordelijk voor. Nee, de leiders zijn verantwoordelijk. Zij kiezen die mensen. Daar begint het. Niemand zegt dat je politieke leider moet worden. Jij wil leider worden, dan moet je leiden en begeleiden. Ja, maar iedereen wil hoog in de boom. Ja. Ja, dus. Dat kan. En als ze worden gekozen, dan zitten ze al hoog in die boom. Dan moet je gaan studeren. Je kan niet hoog in de boom komen omdat je de president kent. Henry? Als politieke leider vind ik dat je gebruik moet maken van het beste wat je hebt. En het beste heb je niet alleen maar in Suriname. Ten aanzien van diaspora-beleid hoef je niet ver te kijken. Kijk maar naar Guyana. Ja, Guyana probeert alle Guyanezen, als ze nou in New York zijn, in Londen zijn, Canada zijn, gewoon ze proberen van alle Guyanezen gebruik te maken om gewoon het beste te hebben. Ja, precies. En altijd, ik heb altijd zo naar gekeken van waarom zijn onze politieke leiders zo gefixeerd op. En Gaiteri gaf het Owen gaf het vrij goed aan van je moet van jouw diaspora gebruik maken. Want die mensen in Holland, de Surinamers in Holland. En Amerika ook. Kijk, heel hard voor Suriname. En daarom vind ik de titel van dit programma zo mooi. En dan ga ik een goed voorbeeld geven. Mijn broertje, Orlando Engelaar, is niet eens in Suriname geboren. Maar die jongen, hij is nog een grote man, was bij elke wedstrijd van Suriprofs. Hij was toen nog niet eens naar Suriname gekomen, maar zijn hart was gewoon bij het land van zijn moeder en zijn vader. Ja. En hij ging als professional voetballer, heeft hij altijd elk jaar voor Suriprofs gespeeld.
wat leeft bij Ja, de mensen. dat is één bij voorbeeld. de diaspora in Suriname. Ja. En daarvan Ja. moet er verbod gemaakt worden. Gayatri, leg me uit. Hoe kan het? Suriname is in de hele wereld Mhm. een van de weinige landen met een gigantisch aantal voetbaltalenten. Mhm. Ja? In Suriname, in Nederland. En Suriname is helemaal down wat voetballen, internationaal voetbal betreft. Marokko, wij hebben de Marokkanen leren voetballen in Nederland. Ze zijn ons gepasseerd. Marokko is in de top van het internationale voetballen. Ja, maar Owen, Suriname is toch down? ja, maar Owen Ja, begint alles niet met natievorming? natuurlijk. Dat bedoel ik dus. Leiding geven, natievorming. Ja. Ja. En Ja, dat mis ik bij de politieke Ja. leiders. dat is tot nu toe, heeft het heel erg daaraan geschoord, kunnen we stellen. Ja. Het is Ja. heel jammer. Dat is wel jammer, want er zijn jaren verloren. Ja. Ja, Ja. ik heb in de vorige uitzending heb ik Diana Poki en Cheryl Dijkstil gehad. En Ja. die hadden het ook daarover. Wat bindt ons? Wat verbindt ons? Snap Ja, je? precies. En dat is de basis Ja. om te komen tot waardering voor elkaar ook. Ja. En respect. En dat je daar van elkaar durft te leren. En daar Ja. vind ik dat het nog een beetje van nee, jullie komen vandaar en jullie zijn vandaar en wij weten het beter. Snap Nee. je? Ja. Ik snap dat niet. Want Echt. als je teruggaat naar je eigen hart en ziel voor Suriname, dan willen Ja. we in de kern allemaal het beste voor Suriname. Ja. Ja, Ja. ongeacht het pad dat wij bewandelen om daar te komen. Ja. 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 Waarom dan zoveel conflicten? Wie kan Ja. mij het uitleggen, heren? Waarom die conflicten? Dat zou toch niet moeten? Gebrek aan visie en ambitie. Ik heb Ja, een- maar die een- burgers hoeven dat niet te hebben. Ze moeten elkaar wel als één natie accepteren. Owen, Dat moet je Owen, maken als beleiders. Owen, het is misschien gebrek aan visie. Maar ik woon in Suriname nu al 5 jaar. En ik heb me altijd echt met Suriname bezig gehouden. En steeds vooral de afgelopen jaren, hoor, de belangen die men heeft. Soms zijn het conflicterende belangen, denk ik. Dennis, ben jij erbij? Ik ben er, ja. Ik ben Dan erbij. is het erbij. Dan is het Ja. Oké, we gaan even door. Henry en Owen. Ja. Met hart en ziel voor Suriname. Ja. Heeft niets te maken met het beleid dat welke regering dan ook uitvoert. Met hart en ziel voor Suriname is: hoe is uw hart, hoe is uw ziel voor Suriname? Dat is het belangrijke hierin. Wij gaan dus geen politiek praatje van maken, maar bijvoorbeeld u bent geboren in Suriname, u bent getogen in Suriname. Hoe ziet u vanuit uw optiek de opbouw, de financiële, educatieve, economische opbouw van Suriname? Je bent vandaag in Suriname aangekomen. En je gaat Ja, het ik ook sta nu op de luchthaven. Alles in Suriname, everything, politics is in. En dat houdt dit land op. Ja. Omdat op een of andere manier zie je op een gegeven moment een boom. We hebben het voorbeeld vandaag. Er zijn mensen gekozen aangewezen of het constitutioneel hof is aangevuld worden door Ja. 2 mensen, 2 leden. En beide komen letterlijk uit de politiek. Eentje is een ex-minister. Dat is, en je gaat het meemaken in Suriname. Als je nou praat over sport, als je praat over onderwijs, als je praat over volksgezondheid, noem het Ja. maar op. Maar 1 issue aanhalen, we praten nu over de diplomatie.
we hebben net gezegd, Wat? professioneel presteren en produceren. Zo kan je Suriname optimaal helpen met alles. En als je dat niet doet, omdat je politiek bezig bent, ga je Suriname Hier, hè? niet kunnen helpen. Helemaal mee eens. Ik ook, daar ben ik ook helemaal mee eens. Waarom wij dit programma maken, is dus om de individuele Surinamer die wij in het programma krijgen, om van hun te horen, wat kunnen wij verbeteren aan het individu, of wat kunnen wij meenemen als individu, om gezamenlijk die vuist te maken, die saamhorigheid te kweken, los van alle andere dingen, maar vanuit de persoon zelf. Die saamhorigheid te kweken, om Suriname naar grote hoogte te brengen. Nou ja. Kan het volgen, daar is helemaal mee eens. Maar wat u zeker mee rekening moet houden in Suriname, is dat wat de persoon ook is, hoe professioneel de persoon zich ook opstelt. Op een gegeven moment heb je dan dat ding daar wat men politiek noemt, dat alles gewoon kapot maakt. Fout. Clarikaba. En Nederland ook. En daarom is het belangrijk. En dat is probleem en daarom is het belangrijk. Hoe kunnen we Daarom is het belangrijk, heren. Ja, ik ben het dus. concentreren op... Daarom is het belangrijk, heren. Ja. Daarom is het belangrijk, heren, dat politiek, ja, voor wat beleidskwestie betreft, zich met geopolitiek gaat bezighouden, maar dat de individu aan zijn eigen ontwikkeling, zijn eigen zelfredzaamheid gaat werken, om aan te tonen dat je als individu niet direct de politiek nodig hebt, maar wel voor geopolitiek. Jawel, maar oké, maar dat ga je alleen, je gaat dat alleen kunnen bereiken met professionaliteit. Zonder meer, maar professionaliteit komt niet uit de lucht vallen, Owen. Professionaliteit is iets dat je moet gaan kweken. Je moet het gaan opkweken, zodat het kan gaan groeien. Ja. Zonder meer, maar wie zijn leiders? Leiders zijn niet alleen in de politiek. Leiders, u en ik kunnen ook leiders zijn als we ons als zodanig ontpoppen. En belangrijk daarin is dus dat wij niet de vinger wijzen naar anderen, maar steeds naar die 3 vingers die naar ons wijzen. Wat is ons aandeel daarin? Wat doen wij daarmee? De Surinaamse gemeenschap bestaat niet alleen de gemeenschap in Suriname. Er is ook een grote Surinaamse gemeenschap in Nederland. Er is ook een grote Surinaamse gemeenschap in Amerika. We hebben zelfs mensen van Surinaamse afkomst in Gambia, in China en zo. Dat behoren ook tot de Surinamers. Die behoren ook tot de Surinamers. Dus daar gaat het om. De persoon dichtbij de ontwikkeling van Suriname. Wij van Matapi TV, we maken deze programma's, ja, omdat dat onze manier is, ja, een van onze manieren is om de ontwikkeling in Suriname, economisch, educatief en op elk vlak, ja, te helpen stimuleren. Dat is ook, ja, dus wij houden het bij ons. Dit is onze bijdrage met deze programma's. Duidelijk. Helemaal eens. Helemaal eens. Opleiding, ervaring, integriteit. Op de basis, de 3 basis, moraal, fatsoen, respect voor wet en recht. Als we dat niet doen, unodoro. Owen, kijk, ik ben het helemaal 100% met je eens. Maar hoe krijg je die principles die je daarnet hebt aangewerkt? Ja. Hoe krijg je ze in de politiek? Je doet dat niet. Dat is voor mij, dat is waarover ik me... hoe krijg je daar? Want bij de politiek in Suriname zijn het gewoon meer persoonlijke belangen, andersoortige belangen. Dat heb ik de afgelopen 5 jaar gezien. En, maar hoe ga je dat veranderen? Ik heb een voorstel. Ik heb voor mezelf wel een manier gevonden. Ja. En dat is, Rara, ik ga zelf in de politiek. Ik ga zelf erin. Oké. Letterlijk om het van binnenuit te proberen te veranderen. En ik hoop dat meer van mij dat doen. Weet je, ga je dat ding, ga het veranderen. Want als je kritiek hebt op iets, hoe ga je het verbeteren? Als je verantwoordelijk bent van mensen die het moeten doen. Nee, ga er zelf in en ga het veranderen. Ja, ik heb een voorstel. Ik heb een voorstel gedaan, ben ik helemaal eens hoor, Henry.
Ik heb een voorstel gedaan 2, 3 weken geleden aan Winston Ramoutarcine. Ja. Mijn voorstel komt erop neer. Maak een schaduwzakenkabinet van topmanagers voor de verkiezingen. Werf ze, breng ze bij elkaar. Een schaduwzakenkabinet topmanagers. Sommigen met pensioen, geeft niet, tijdelijk. Voor de verkiezingen. Voor de verkiezingen. 20 mannen, vrouwen. Toppers. En die met de bevolking aan de politieke partijen voorleggen. Gaan jullie voor dit zakenkabinet voor 5 jaar? Zo ja, dan gaan de mensen op je stemmen. Zo nee, dan gaan de mensen niet op je stemmen. Maar het zakenkabinet moet er komen. Dat is de enige manier om die trend om te buigen van familie en vrienden naar de verkiezingen. Ja, Owen, dat is helder. Ja. Ja. En dat zeg je ook met hart en ziel, hè? Ja, we gaan er niet uitkomen met op een andere manier. Maar weet je, ik dacht ook eraan, Nederland is al lang bezig en dit is de eerste keer dat ze daartoe komen. Nee, maar ik weet dat je vanuit je hart en ziel praat, we moeten versnellen. Snap je? Want ik ken je niet anders als zo, hè? Maar toch denk ik van het is ook in Nederland dat ze het zeggen, het is, hebben moeten leren, is voortschrijdend inzicht. Natuurlijk. Ja. Natuurlijk. Alleen Gayatri, luister. Wij, Suriname, laat me het anders zeggen. Suriname kan in 10 tot 15 jaar een topland worden met een topvolk. Ja. Dat kan alleen met een zakelijke, professionele aanpak. Dat gaat de politiek niet doen. Dus je moet een andere manier zorgen verzinnen om die topmanagers als president, vicepresident en ministers te krijgen. Ja. Zullen we aan Henry vragen hoe hij daarover denkt? Ja. Ik ben het helemaal eens met Owen. Ja. Professionaliteit gaat er ons halen. De politiek in Suriname is absoluut niet professioneel. Ik wil niet zo praten over Friends and Family, maar ik zie helemaal geen professionele impulsen. Ja. Dus, maar hoe zou jij het doen? Vanuit je hart en ziel? Ja, ik heb het zo net aangegeven. Ja. Mijn manier, kijk, Owen's manier is van kom met een zakenkabinet voor de verkiezing. Mijn manier is van ga zelf in de politiek. Juist. Om weer het van binnen te veranderen. En daarom doe ik een oproep aan mensen die dezelfde ideeën hebben. Die soortgelijk denken. Ja. En ze hoeven niet allemaal naar de NPO te werken. Absoluut niet. Het gaat om de politiek. Het gaat erom van ga in een... Je vindt dat je integer bent, je vindt dat je hart hebt voor Suriname, je vindt dat je wil werken voor Suriname, je vindt dat Suriname echt op moet. Dan heb ik de conclusie gemaakt voor mezelf van, hey, luister, de enige manier, ik woon in Suriname nu, ik ben nou gepensioneerd, de grootste bottleneck in Suriname is de politiek. Dat moet hervormd worden, dat moet veranderd worden. Zelf in. Ja. Dat is mijn manier. Ja. Absoluut. Helemaal eens. Ja, ik moet je zeggen, jullie zitten echt op één lijn wat dat betreft. Met wat nuanceverschillen hier en daar. Ja, maar jullie hart en ziel, dat is straight. Omdat we zijn beide professioneel ingesteld. We hebben gezien wat het voordeel is. Als je iets professioneel doet, dat is Sabasan, je hebt erover nagedacht, je hebt het eerste plaats gezet van wat je wil. Voor wat je wil. En dat is het belangrijk. Ja, maar even nou de laatste vraag aan jullie. Ja. En daar mogen jullie best wel over discussiëren. Want ik vind het eigenlijk een beetje saai dat jullie op één lijn zitten. Het beste voor Suriname
is om ja, zaken professioneel aan te pakken. Alles. Absoluut. Om gebruik te maken van je professionals. Juist. Natuurlijk moeten het integere mensen zijn, want sommige mensen doen zich voor als professionals, maar ja, als je kijkt naar je content is gewoon niet integer. Integriteit is het belangrijkste, maar professionaliteit komt ook bijkijken als een van de meest belangrijke elementen Juist. in de leiderschap van Suriname, om mensen die leiderschapsposities innemen, dat het professioneel moet zijn. Juist. Maar hoe zit het met vertrouwen in elkaar? Hoe zit het met vertrouwen in elkaar? Professionaliteit is niet het enige element. Het is een van de zaken, maar professionaliteit is wel de belangrijkste. Ja, maar als dat er niet is, ga je de tent sluiten. Nee, maar er moet toch ook een basis van vertrouwen zijn? Natuurlijk. Ja. Ja, Natuurlijk. En zolang de een vindt dat het zo moet en de andere vindt dat het anders moet, terwijl je in de kern hetzelfde wil, ja, dan blijven we toch alleen maar praten. Maar professionals zijn het gauw eens met elkaar, hoor. Het kan, maar als ik nu kijk, hè, naar het programma van IMF, hè. Ja, maar het probleem, ik neem aan dat het professioneel is. Gayatri, het probleem ontstaat wanneer een professional iets zegt en een niet-professional zegt nee, alsjeblieft. Ja, maar iedereen in de Suriname acht zich professional, denk ik. Ja, maar... En in de diaspora ook. Je moet gestudeerd hebben voor iets en ervaring hebben met iets. Ja, maar is het niet zo dat het volk zich daarin moet kunnen herkennen om vertrouwen te hebben? Want kijk nou, het IMF-programma op dit moment wordt gedraaid, ja. Maar toch is er zoveel commentaar, ook vanuit de diaspora, dat het niet wordt gedaan. Is dat nee, zo? je kan van mening verschillen. Je kan meningsverschillen hebben. Natuurlijk, maar macro-economisch is er toch wel wat bereikt? Ja. Nee, akkoord. Absoluut. Akkoord. Maar het meningsverschil... Ja? Meningsverschil is wat anders dan geen professionalisme. Ik bedoel, je kan anders naar iets kijken, goed gefundeerd. Ja. Je mag van mening verschillen, geen punt. Tuurlijk. Maar bij mij gaat het erom dat er mensen in Suriname allerlei dingen doen en roepen, terwijl ze dat niet eens bestudeerd hebben. Ze weten niet eens hoe het zit. Ja, maar zeg je dat in de diaspora iedereen die iets roept? Nee. Oh. Niet iedereen. Ja. Nee, niet iedereen. Dat geldt voor elke samenleving. Ja, oké. Elke samenleving, ook voor de diaspora geldt, professioneel presteren en produceren. Ja, ja. Want, weet je, er wordt zoveel geroepen. En mijn hart en ziel zeggen van, als je maar gewoon blijft roepen, heb je, weet je wel, overal tegen bent en het beter weet, ja. Heb je dan het goede voor met Suriname, vanuit je hart en ziel? Als je het beter weet wel. Wat zeg je? Als je het beter weet wel. Nee, maar over het algemeen, Owen, kom. Het is schoppen. Ja, Gayatri, als je gestudeerd hebt voor iets. Je hebt je diploma, je hebt je ervaring. Dan kan iemand die niet gestudeerd heeft ervoor... Wat moet hij je komen vertellen? Ja, misschien weet hij, er is het een natuurtalent. Nee, want zo gaan we de mist in. Ja. Nee, dat is niet zo. Dat is echt... Daar moeten we van af. Ja. Maar Henry, hoe zie jij dat? Hoe kunnen we die integeren, behalve professionaliteit en alles? Op dit moment staan we ergens met Suriname. Hoe moeten we van daaruit verder? Hoe zou jij
van daaruit verder gaan. Dat zei ik toch? Als je voor iets gestudeerd hebt, je hebt ervaring, je bent integer, dat betekent dat je een deskundige bent. Ja. En die mensen moeten we gaan identificeren. En af van de politiek, af van andere vrienden en familie en kennissen en sponsors. Ja. En zijn die volgens jou ook in Suriname, die professionals? Ja. Zijn die ook in Suriname? Natuurlijk. Ze zijn er. Ja. Ik ben iemand, ik noem altijd namen. Ja, precies. Ja. Bijvoorbeeld de persoon, toevallig is hij een hele goede vriend van mama, Steven Coutinho, is naar Suriname gekomen toen de Surinaamse bank bijna kapot ging. Hij heeft gezegd van, ik kom voor 2 jaar. Hij is 2 jaar gebleven, hij verlaat die bank en die bank is weer een topbank in Suriname. Goeie job gedaan. Oké. Ja. Dat is een voorbeeld. Nou, dan gaan we even kijken. Jullie zijn het ook, ik heb het eerder gezegd, jullie zijn het overal over eens, maar jullie vinden je als professional. Ja, en ik vind het bijna een overbodige vraag om aan jullie te vragen om in één zin aan te geven welk idee je van de ander interessant vond. Wat ik van Henry vond geweldig, dat hij overweegt om in de politiek te gaan zelf. Geweldig. En Henry, jij van Owen, welk idee vind je van Owen iets? Eigenlijk was het, wat ik van Owen vond, was toen hij zei van belangrijk voor elke ontwikkeling is eigenlijk, je moet gestudeerd hebben voor iets, je moet er ervaring in hebben. En het belangrijkste vond ik integriteit, want voor mij is dat het een van de meest belangrijke, je kunnen vertrouwen, integer zijn. Dat zijn die dingen die ik van Owen heb meegenomen. Ja. En ik niet alleen maar heb meegenomen, ik zal het blijven gebruiken ook in de toekomst. Kijk, dus we hebben iets bereikt vandaag. Oké. Ja. Nou komt er toch nog iets spannends hoor, want zoals ik al in het begin had gezegd, dan komt Michael Soedama zijn bestuurskundige kijk op dit geheel geven. Dus heren, het is spannend. Okay. Ja, Michael Soedama komt hier op dit moment nou. Nou Michael, welkom, welkom. Wat vond je van het allemaal? Eigenlijk hetzelfde als wat je al zei. De heren zijn het eens over heel veel zaken. Wat mij het meest opviel, en dan pak ik helemaal terug naar het begin. Dat is een stukje dat werd gesproken over de diplomatieke dienst. En een professionele diplomatieke dienst, toch, Henry? Owen, hoe sta jij daarin eigenlijk? Want ik heb jou hier nog niet over gehoord. Ja? Over een professionele diplomatieke dienst. Ja, absolute top eis. Weet je waarom? Je bent als land niet alleen in de wereld, je bent afhankelijk van andere landen. En die relatie met die andere landen moet je professioneel houden, want anders gaan die andere landen je niet serieus nemen. Oké, maar dan even verder gekeken en daarna dan ga ik mijn mening geven. Ja. Een professionele diplomatieke dienst, als je kijkt naar de Verenigde Staten, dan vinden wij allebei een professionele diplomatieke dienst, toch? Owen, Henry? Ja. Oké. Ja. Als je kijkt... Ik moet wel aangeven hoor, in Amerika is het ongeveer 60% professioneel en 40% nog steeds politiek. Amerika heeft een soort dubbel systeem. Nederland heeft een volledige professionele dienst. Ja. India ook, China ook. Ja. Klopt. Bij Amerika zit er nog eens nog een politiek. beetje dubbel. Ja.
Ja, nog een deel politisch, ja. Daarop wilde ik ook terugkomen. Want in de VS, om de 4 jaar, wordt de hele top eruit gegooid. Ambassadeurs, consuls en vervangen door donateurs. Vaak. Of de vrienden. En vandaar dat even bij mij de trigger was, oké, welke kant willen we op? Maar ik begrijp uit jullie woorden dat jullie graag eerder de Nederlandse kant op willen gaan met gewoon professionals die vanuit het, ik weet niet of jullie het bekend is, het ministerie van Buitenlandse Zaken heeft een diplomatenklasje. Waarin er ieder jaar mensen binnen kunnen komen en intern worden opgeleid tot een diplomaat. Is dat iets voor Suriname? Henry? Als het mag? Ja, natuurlijk. Natuurlijk is het iets voor Suriname. En in Suriname hebben we dat ook. We hebben een diplomatieke opleiding. Ik was persoonlijk, we hadden geen directeur, het was de decaan. Ik was het van de diplomatieke opleiding toen ik terugkwam. En je kunt het niet willen geloven. De politiek heeft me toen ook thuis gezet. Opleiding. Het probleem in Suriname is dat je gaat naar die opleiding, je haalt het, je wordt misschien zelf diplomaat ergens, wat wil je praktijken opdoen. En je wordt nooit ambassadeur, gewoon omdat je de juiste politieke kleur hebt op dit moment. Dat ik het goed heb gezegd. Dat is het probleem in Suriname. Ja. In Nederland heb je dat niet. En laat me niet zeggen Nederland, in Europa. Ik heb het over, je hebt zelf Duitsland, je hebt Zweden. De meeste Europese landen hebben IJsland. Dat zijn mijn vrienden. Dat zijn allemaal een professionele dienst. En dat kom ik terug naar het Caribisch gebied. Ja. En dan zie je dat als Jamaica, Trinidad en Guyana ook die richting proberen op te gaan. Suriname niet. En de andere kleine Caribische landen als Dominica, Sint Kitts en Nevis, Sint Vincent ook niet. Ja. Maar wie ga je tweetaligheid, denk ik. Ja, heb je nog meer in? Nou, als we die richting op gaan naar een professionele diplomatieke dienst voor Suriname, dan hoop ik echt bij ganse harte dat als ik een keer naar het buitenland ga en ik noem dat ik uit Suriname kom, dat niet iedereen maar raar staat aan te kijken omdat ze geen flauw idee hebben waar het ligt. Of er nooit van hebben gehoord. Kunnen we dat veranderen? Ja, Henry? Dat gaat niet gebeuren, denk ik hoor, als een professioneel wordt. Ik denk het niet. Ik denk niet dat je ooit zoiets gaan meemaken. Het gaat gewoon zijn dat een professionele diplomaat die gaat Suriname op een professionele manier. Ja. En die heeft dan niet het kijk, bij die carrière-diplomaten heb je dat van, het is je werk, het is je... Heb je nog een advies? Ja. Een advies? Ja. Dat is eigenlijk gewoon de richting op gaan waar de heren al zeiden om op toe te gaan. Professionaliteit en integer handelen. Vanuit daar kan het land worden opgebouwd. Ja, maar dat is overal denk ik wel hard nodig. Michael, hartstikke bedankt voor je kijk op zaken. En we zien je de volgende keer. Jazeker. Ja. Heren. Ja. Owen en Henry. Ja. We gaan nou naar een afronding toe. Ja. Ja. Wat hebben jullie ervan gevonden? Ja, Henry. Oké. Ik vond het uitstekend. Ik vond het fantastisch, omdat ik eigenlijk, dit is de eerste keer dat ik in een setting heb kunnen praten over hoe ik de Surinaamse diplomatie zie en wat het moet. Vanuit jou als persoon? Ik heb er heel lang over nagedacht. Ja, dat zei ik al. Voor mij was het heel goed, omdat het voor mij de eerste keer was dat ik in een dergelijke setting kon praten over mijn ideeën, mijn visie
over hoe de Surinaamse diplomatie rukt. Ja. Ja. Want we zijn er absoluut nog niet. En dat komt echt van je hart en ziel. En Owen, wat vond jij van? Ja, geweldig dat we inhoudelijk, vooral inhoudelijk met elkaar, heb ik van gedachten kunnen wisselen. We zitten op één lijn, maar dat is niet zo vreemd. Maar goed dat we die meningen uitgewisseld hebben voor de kijkers en de luisteraars. Omdat alleen professionalisme gaat ons land en volk in de top kunnen brengen. Professioneel produceren, op scholen, bij jongeren, professioneel presteren. Dat naboy. Ik vond het leuk. Wat? Als het gaat om Suriname ben ik altijd Passioneel, oké. Mooi, Nou, mooi, ja. mooi. Heren, dankjewel. Aboom. En Oké, Henry. ik vond het een feest om jullie hier te hebben. Ja? En Aboom, Henry en Petri en ja, Dennis. dankjewel heren. En Ik wil ook Sotobi. dank zeggen aan de crew van Matapi TV. En speciale dank aan de directeur van Matapi TV, Ronaldo Veldwachter. Want de integere missie van dit programma komt van hem. Door hem zijn wij vandaag weer bij elkaar. Ja, aan alle kijkers zeg ik dank voor hun aandacht. Graag in goede gezondheid. Tot de volgende keer. Op de laatste zondag van maart. Dag iedereen. Tamboe. Bye bye. So lobby. Je hebt al langere tijd in gedachten om een videoproductie te maken. Zoals een cursus, een talkshow, podcast, webinar, online vergaderingen en nog vele andere doeleinden. Hiervoor bieden wij onze Green Screen Studio aan. Een greenscreen is een techniek die het mogelijk maakt om de groene achtergrond te vervangen door stilstaande en of bewegende beelden. Hierdoor krijg je productie een dynamisch uiterlijk.